Laat het licht naar elkaar schijnen. Alleen zo is alles grenzeloos. Ik ga dus mijn eigen voorstelling laten zien die grenzeloos heet, samen met deze geweldige danser, Ahmed. Hallo. En dan ook de combinatie van een Syriër en een Colombiaan. Ja, mooi toch? Ja. Why not? Nou, het is zo gegroeid. Ik dacht van, ik wilde eigenlijk een concert geven, een concert plus. Maar uiteindelijk werd het steeds meer. En toen dacht ik, moet met dans? En dacht, wat moet versmelten? En het werd steeds meer. En toen gingen we repeteren. En toen was het echt, het kwam helemaal samen. En toen dachten we, dit moeten wij op dit moment doen. Hier achteral liggen, vluchten kan niet meer. Ja, daar heb ik dus ook voor gekozen. Dus ik probeer voor mezelf ook dus grenzeloos te zijn. Als je je niet thuis voelt of niet, ook niet thuis in jezelf, moet je dan gaan vluchten. Of daar staat ook dus vluchten kan niet meer, schuilen kan nog wel. Dus dat is ook weer mooi, schuilen bij elkaar. Het gaat zelfs zo goed met jou. Je hebt je eigen personal stylisto hier bij de hand zitten. Ja, mooi hè? Mijn moeder. Het is heel fijn om haar hier te hebben. Als trouwe fan. Yes, zeker. How is it for you to be with a Colombian singer on stage? It's a great experience actually. It's like... the first time we worked together and we met and we came up with the idea then we collaborate. Especially we are talking about borders. By working together we are trying to prove we can live together and it doesn't matter where are you from or what nationality you have or something. But he's lucky, he has his mother here and she's like helping him with the makeup, but my mother, she's in Syria. And I hope she's fine. You don't well, know. Well, I have to... to do my stuff alone. Yeah. Yeah. Er is ook een iemand die heeft speciaal een stuk voor jullie geschreven, klopt het? Oh ja. Kijk. Het is zelfs uitgegeven. Kijk. Dit. Woe. Dus het is prachtig omdat dat is een speciale gemaakt voor deze voorstelling. Door muziek ontvlamt een vonk in de tempel van ons diepste zijn. Alle stenen van licht stralen in een samenzijn. Laat het licht naar elkaar schijnen, alleen zo is alles grenzeloos. En verbindt zich onze tempel.